bij zou plaatsvinden, is ontruimd. Voor het laatste nieuws schakelen we nu over naar Sonja en zij loopt op straat. Dames en heren, goedenavond. Ik weet niet of u mij net op het Damrak hier in Amsterdam hebt zien staan. Maar dit zou de feestelijke uitreiking worden vanavond van de ACO Literatuurprijs 1996. U weet het, groot, 100.000 gulden. Er is een jury van beroepscritici geweest die uit 270 schrijvers er 6 heeft gekozen die genomineerd zijn. We waren in de beurs van Berlage. Iedereen zat ontzettend lekker te eten. En ik stond zenuwachtig te wachten. En die 6 schrijvers zaten nog zenuwachtiger aan de jachtschotel. Toen er een bommelding kwam. De politie neemt het zo serieus dat we allemaal het gebouw uit moesten. En we worden langzaam richting de Dam gedreven. Waar het een enorme herrie is, want er is kermis. Niemand wil de lucht ingaan in de beurs. Maar we willen wel ontzettend graag die prijs uitreiken. Er ontstaat hier een geweldig tumult, maar laten we er maar kalm bij blijven. We hebben geprobeerd om alle schrijvers hier om mij heen te verzamelen. En ik zal ze in ieder geval aan u noemen. Hier staat, dit is Frits van Oostrom, genomineerd voor een de wereld. Maarlands wereld. Maarlands wereld. Ik ben ook een beetje van me apropos. En Manon Uphoff, genomineerd met haar debuut Begeerte. Hier is Charlotte Mutsaerts, genomineerd voor Paardenjam. Daar staat Willem Otterspeer, genomineerd voor Bolland, een biografie. En Leon de Winter, genomineerd voor Sionoko. En ik mis meneer Kousbroek, Rudy Kousbroek. Waar is hij? Kousbroek? Rudy. Kousbroek. Rudy Kousbroek, die is ook genomineerd voor Negri, voor de terugkomst naar Negri Pan Erkooms. We kunnen moeilijk wat we gepland hadden hier op straat heel rustig gaan praten. Ik vind het ontzettend jammer, want we zouden het uitgebreid gehad hebben uiteraard over de boeken die geschreven zijn. En we zouden hopelijk veel wijzer geworden zijn van de schrijvers en een leuke avond gehad hebben. Die zou eindigen in die enorme prijs. 100.000 gulden. Nou denk ik toch dat er is hier niet te praten. Hè? We kunnen hier moeilijk lange gesprekken gaan voeren. De politie zit er nu door. We moeten naar het Damrak. Wat zullen we doen? Kunnen we een uitreiking doen? Hè? We kunnen op zender. We zitten op zender, we kunnen op zender blijven. We kunnen nu op de zender blijven. Kunnen wij de uit... Meneer Vonhoff. Meneer Vonhoff en meneer Schoenmaker. Hier is... Wacht even. Even wachten. Nee, 1 seconde. Ja, nee, maar 1 seconde. Meneer Vonhoff is de voorzitter van de jury die bepaald heeft wie van de 6 schrijvers gaat winnen. Meneer Schoenmaker is de voorzitter van de ACO Literatuurprijs die de 100.000 gulden gaat uitreiken. Meneer Vonhoff zal nu... Ja, we lopen door. Terwijl we doorlopen, jongens, allemaal rustig. Doe rustig aan. Terwijl we doorlopen, zal meneer Vonhoff uit zijn hoofd in het kort bekendmaken wie de winnaar van die prijs is. En meneer Schoenmakers zal hem, denk ik, symbolisch hier op het Damrak zo meteen uitreiken. Dames en heren, wij hebben al eerder uitvoerig aangegeven welke 6 nominaties wij hadden gekozen. Als je naar die 6 nominaties kijkt, dan kun je daar eigenlijk 3 tweetallen in onderscheiden. Het eerste tweetal, dat is non-fictief, dat betreft Begeerte van Manon Uphoff en Sionoko van Leon de Winter. Die twee schrijvers zijn onderling zeer verschillend, maar
Het zijn beiden buitengewoon boeiende vertellers en vertelsten gebleven. Het tweede duo waar wij over zouden kunnen spreken, dan zit ik in het non-fictieve gedeelte. Dat is in feite Charlotte Mutsaers en Rudy Kalsbroek. Als ik kijk naar hun werk, dan is het bij alle verschillen, is dat ongeveer half verhalend, half essayerend. En het derde duo, dat zijn twee biografieën. Als ik kijk naar het werk van bij dat tweede duo van Charlotte Mutsaers, dan getuigt dat van grote, eigenlijk warmte ten opzichte van de fenomenen die ze ziet. En van Kalsbroek de voortdurende strijd om te komen tot een hervinden van zijn eigen ik in zijn eigen omgeving. Het derde duo, ik zei het, dat zijn de twee biografieën. Uiteindelijk vinden wij dat die biografieën een wonderlijke combinatie zijn, ook van fictie en non-fictie. Otterspeer heeft in zijn worsteling met Bolland, zo mag men dat formuleren, zowel met Bolland geworsteld als met de vooroordelen die tegen hem bestaan. En kenmerkend is één citaat uit zijn werk, wat ik u niet wil onthouden. Hij is van mij, zegt de slechte engel. Hij is gered, zegt de goede engel. Ja, knikt de biograaf. Dat is precies de essentie van het werk van Bolland. Van Oostrom heeft met Van Maarland het probleem gehad dat het werk van Van Maarland zo omvangrijk is, zijn politieke invloed zo groot in de tijd van Floris de Vijfde, dat daaronder de persoon van Van Maarland bijna bezwijkt. Toch slaagt Van Oostrom erin om terloops, maar niet onzorgvuldig, om zonder geleerdheid, maar niet ongefundeerd, om op een gegeven ogenblik ook boeiend speculatief, maar altijd gebaseerd op toch redelijke vooronderstellingen, de tijd van Maarland en zijn tijd gestalte te geven. En daarom, mevrouw Barend, en daarom heeft de jury, nadat ik dus alle zesde werken zo heb gewogen, uiteindelijk toch besloten om de heer Van Oostrom en Jacob van meneer Van Oostrom, mag u namens de stichting die de Aco Literatuurprijs van harte geluk wensen met deze bekroning van uw werk. U, behalve u wordt namelijk ook een ander nog geëerd, dat is namelijk degene, de dichter, de aartsvader van de Middel-Nederlandse letterkunde. Dan hebben we het over Jacob van Maarland. U hoeft zich geen zorgen te maken met deze medebelauwering. Hoeft u zich geen zorgen te maken over de toedeling van de prijs, want u hoeft hem niet te delen met hem. In uw werk hebt u duidelijk aangegeven dat Van Maarland zeer gefascineerd is door het kronen dragen, door het hebben van een kroon op het hoofd. U hebt nu een kroon en Jacob van Maarland zou u zien als iemand die een held is, iemand die het gemaakt heeft in het leven. En ik denk dat Van Maarland u nu zou bezingen als een held. Heel hartelijk geluk gewenst en wij hopen nog vele jaren met u als gids de vroegere eeuwen te mogen betreden. Nu zal de heer Dreesman u in plaats van de oorkonde een beeldje aangeven. Aco geeft u een beeldje met hartelijke felicitaties. Veel respect voor uw werk. En we hopen nog meer van u te mogen lezen de komende jaren. Alsjeblieft. Ik zal u een
heb een foldertje bij me van de melding. Dus kan u precies zien wie het gemaakt heeft voor ons. Dank u wel. Zullen we het graag geven? Oké, blijf maar staan. Vraag me maar wat, want ik kan niks zeggen. Nee, maar je ziet er beduust en schierig uit. Is dat van de bom of van de prijs? Nee, dat is hiervan. Dat is hier. Dat is hiervan? Ja, ja, ja. Ja, god, wat zou ik ervan zeggen? Het is dus echt absoluut niet wat ik verwacht had. Nee, er waren wel een paar mensen die heel aardige dingen hadden gezegd over mijn kansen. Maar zelf had ik daar toch niet in die zin in geloofd. Nee, nee. Hoe lang heb je aan dat boek gewerkt? Ja, 8 jaar in totaal. Het onderzoek. 7 jaar. Naast allerlei andere dingen hoor. En 3 kinderen bijvoorbeeld in die jaren. Maar, en 1 jaar echt schrijven. Die kinderen die heb je volgens mij ook allemaal vernoemd naar figuren uit Marlands Hero. Stiekem een beetje, hè. Er heet er geen 1 Jacob. Dus ik ben niet zo verknipt dat ik mijn kinderen daar helemaal aan opoffer. Maar ze hebben allemaal een tweede naam die inderdaad aan de sfeer van het boek is ontleend. We hebben David Martijn, de vriend van Jacob van Maarland Martijn. We hebben Maarten Floris, de Floris de Vijfde die in mijn boek een grote rol speelt. En toen zouden we 1 derde krijgen vlak voordat het boek af was. En toen hoopte ik erg op een meisje. Want die kon ik dan als tweede naam Aleide geven. Wat ook een heldin in mijn boek is. Maar ja, je hebt niet alles in de hand. Dus we hebben weer een jongen gekregen en nu hebben we Sander Willem, de Roomskoning. Ja. Maar hoe is het nu met je? Want het boek is nu af en ga je nu ontzettend zitten vervelen. Dit staat er wel weer garant voor dat er weinig verveling zal zijn. De kunst zal zijn om weer een keer die rust te vinden, want vergeet dat niet natuurlijk. Dat boek is toch gegroeid in al die jaren in een betrekkelijke rust. Die ook de concentratie die nodig is voor schrijven in het algemeen ongetwijfeld. Maar zeker ook voor wetenschappelijk onderzoek, zoals in mijn geval. En wat dat betreft moet ik gewoon weer, en dat wil ik ook, want daar voel ik me gewoon het prettigst, toch naar die schrijf- en onderzoekstafel. Ja. Nou waren er 2 hele dikke biografieën. Wij doen net alsof er niks aan de hand is, nee, hè? Nee. Er waren 2 hele dikke biografieën genomineerd. Die studieboeken zijn, kun je zeggen, maar ook leesboeken. En dat is een van de knappe dingen van jullie allebei. Van Willem Otterspeer met Bolland en van jou met dit boek over Maarland. Nou zijn die ACO-winkels, dat zijn echt publiekswinkels. Winkels waar de gewone man een boek koopt. Dat boek van jou komt daar, denk ik, te liggen. Ja. Heb je enigszins in je hoofd gehad toen je schreef dat het een boek voor iedereen zou moeten? Nee. Kijk, en wat dat betreft geef ik dan het antwoord dat denk ik elke schrijver zal geven. Ook Leon de Winter of wie het maar vraagt. Uiteindelijk schrijf je dat boek ook voor jezelf. Je wil dat het er komt. Je wil het maken. Dus het bewustzijn van wie dat dan moet gaan lezen, dat is helemaal niet iets wat heel sterk aanwezig is. Anderzijds is het wel zo, en zeker als je zo'n boek schrijft zoals ik, dan weet je dat is een geleerd boek over een geleerde materie. En als je dat dus een breder publiek gunt en ook denkt dat die daar wat aan hebben, dan moet je daar wel extra je best voor doen. En wat dat betreft heb ik me ook wel natuurlijk bezonnen op dingen die goed zouden zijn, juist ook voor een breder publiek. En het is natuurlijk fantastisch dat dat zo blijkt te lukken. Het is ook heel erg goed gelukt, want wij hebben al eerder een gesprek gehad over jouw boeken. En het leuke daarvan is dat ze ook zo ontzettend leesbaar zijn. Dus ik wil je ook heel erg hartelijk geluk wensen. Ik zal je niet vragen wat je met die 100.000 gulden gaat doen. Nee. Daar had ik ook nog niet 1 serieuze gedachte aan gewijd. En dat is vanavond ook nog niet zo erg gelukt, dat kun je wel begrijpen. Nee, dat kan ik me heel erg goed voorstellen. Heel hartelijk geluk gewenst. Het is jammer dat het zo moet gaan. Het is heel erg jammer voor de andere auteurs dat we niet vanavond heel uitgebreid met ze kunnen praten. Ik wil de andere auteurs wel nog een keer heel hartelijk geluk wensen met het feit dat ze genomineerd waren. En ik hoop dat dat jullie nog veel zullen schrijven. Dat het Damrak en de beurs zullen blijven bestaan. En dat we straks allemaal gewoon rustig kunnen gaan slapen en morgen gezond weer opstaan. Laat me even zien. Tot een volgende keer. Oh ja, nog één ding. In de krant staat dat dit de laatste ACO literatuurprijs is. Dat is het misschien wel als we straks de lucht in gaan, maar het is het niet echt. Volgend jaar is er weer één door een hele grote Belgische bank gesponsord. Dan komt de 11e ACO literatuurprijs. En
dan zien we dan wel weer. Nog een keer, voor straks. Lekker slapen. Morgen, gezond weer op. Een bommelding en het programma wordt te kort. Daarom nu als extra Paul de Leeuw.